je hebt wel allemaal geduister en zo. En ik heb het gewoon een beetje opgefrist. Ja, opgefrist. Het knalt als een gek, Marieke. Nee, maar dat is ja. Daar hangt niet voor niks een schilderspaletje neer. Nee, dat klopt. Ik schilder. Dat is mijn passie. En wat schildert ze? Van alles. Goeiedag. Goeiedag. Vergeet die jongens ja, maar. Ja, dat kan ik doen. Ik schilder van alles. De laatste jaren steeds meer abstract. Ik heb van alles geschilderd, portretten, katten. Ik schilder al zo lang. Want als we hier nou even dit doorkijken, ja, dat is al een contrast op zich, hè? Ja. De chemie op de achtergrond en de prachtige natuur van Maasband op de voorgrond. Ja. Is dit iets waar die schildershart sneller van gaat kloppen? Oh, absoluut. Absoluut. Ja, ik heb ook koeien geschilderd. Ik heb vroeger op het gasthuis gewoond. Dat is bij Bemelen. Dat is een klein gehucht bij Bemelen op het gasthuis. Dat is eigenlijk net aan de rand van het plateau van Mergrout, bij Groeve het Rood. En daar heb ik ook heel veel inspiratie op gedaan. Dus de natuur, absoluut, ja, inspiratie, maar ook gewoon abstract. Dat is bij mij gewoon gaat dat ontstijdt, zeg maar. Dat moet op een gegeven moment gewoon eruit. En dan maak ik het. Dus, maar het wisselt. Inspiratie kan overal vandaan komen eigenlijk. Ja. Heeft ze er een verklaring voor, Marieke, waarom ze nu eigenlijk steeds meer richting het abstracte is? Ja, eigenlijk heeft het er altijd wel in gezeten, het abstracte. En het is voor mij gewoon een hele fijne uitingsvorm. Ik word er heel rustig van. Want ik ben niet zo rustig voor mezelf. Jullie zeggen ook nog alles van dat ze daar het geduld voor heeft voor dat schilderen. Ik zeg, ik ben helemaal geen geduldig mens. Maar dan, dat is gaat anders. Dat komt ergens vandaan. Dan word ik ook heel stil in mezelf. Ik vind dat heel prettig. Het is een soort meditatie. Het zorgt voor balans. Ja, absoluut. Ja, ik heb het nodig. Ik heb het echt nodig. Ja. Was ze vroeger ook al zo'n druk persoon? Nee. Ik ben eigenlijk druk in mijn hoofd misschien. Maar weer houd ik heel erg van rust. Dus ik lees graag en ik wandel graag. En ik ben nu ook op het punt om naar Stein te lopen. Dan bijna iedere dag even te voet mijn boodschappen in Stein. Woont mama ook in Stein? Ja, papa en mama wonen nog in Stein. Dus dan ga je ook nog even bij die elders langs? Daar ben ik gisteren nog geweest. Oh, daar ben je gisteren nog geweest. Ja. En hoe doe je dat? Zit je samen in een bubbel of is het op afstand ook dan? Ja, bubbel. Verpoenen niet. Verduwen ons niet. Dat is het eigenlijk. We houden er een beetje rekening met natuurlijk. Papa is kwetsbaar. En mijn man is ook kwetsbaar. Dus we doen dat een beetje rustig aan allemaal. Ja. En Herman, die man, waar is hij nu? Nou, dat woont in Valkenberg. We hebben 2 huizen. Oh? Ja, ik heb zelf ook jaren in Valkenberg gewoond. Ik heb nogal omzwervingen gemaakt. Ja, dat heb ik inmiddels al gehuurd. Ja, dus ik ben van Steinhoed heb ik op heel veel plaatsen gewoond. Onder andere ook 10 jaar in Valkenberg. En Herman ken ik al lang. En sinds 2,5 jaar hebben we weer een turbulente relatie, ik kan het wel zeggen. Ja, het is wie het is. Maar we zijn wel heel blij dat we elkaar gevonden hebben. Kijk. Toch nog. En dat maakt ook veel goed. Want Herman staat niet voor niks op het paletje. Zeker. Nee. Hij huurt echt bezig. Ja, zeker. En we zijn er zo iedere dag. Het is alleen voor pendelen heen en weer. We zijn een dag hier en een dag in Valkenberg. En dat doen we eigenlijk al 2,5 jaar. Maar Marieke, is dat eigenlijk, als ze het zo bekijkt, want hoe lang kent ze Herman? No. We kennen ons eigenlijk al binnen 20 jaar. Oké. Maar we hebben 2,5 jaar een relatie. Op het moment dat je samen wilt zien, kunt je samen zien.
Op het moment dat je niet samen wil, of een van och wil zijn ruimte hebben en zijn rust, dan kan dat. Ja, dat klopt. Ja, ik vind dat ook best prettig. Ja, Nou ja, als dat voor och werkt. Ja, voorlopig toch wel. Ja, dus... en soms kriebelt het terwijl ze toch samen wonen, omdat het ook drukte geeft. Het constant heen en weer pendelen. Maar ik vind het toch ook wel prettig. En dit is gewoon mijn huisje. Ja, dus, ik heb dat nooit eerder gehad, op deze manier, zo'n eigen huis. Het eerste huis wat ik heb kunnen kopen. Dus ja, dat is wel heel bijzonder. Wat leuk. Een bijzonder plekje. Ja. Ja, het is echt die plekje geworden. Met een lekker tuintje. Ja, ook met dank aan mam. Want mam had een hele mooie tuin. En die had heel veel van de planten voor gezorgd. Dus die had ze allemaal met heel veel liefde apart gehouden en opgekweekt. En zo is het een beetje ontstaan. Dus mam komt hier ook hier? Jazeker, ja. En samen een beetje in de tuin werken. En dan zit je door lekker met een kopje koffie ja, of ook thee? wel eens. Ja, als het goed is, want dit is allemaal nu. Dat voor vorig jaar gepland. En over een paar jaar heb je in ieder geval weer privacy natuurlijk. Hè, want dat is wel een beetje een gemis, vind ik. Dus, maar dat kan ook wel weer. Ja, alles moet groeien. Nou is Maasband een hele aparte plek in Limburg. Ja, dat klopt. Het is enorm afgelegen. Geïsoleerd door water en door weet ik wat allemaal. Wordt nog meer geïsoleerd? Ja, want hij liet een enorme brug voor de deur nou. Ja, klopt. Wat gaat er gebeuren? Nou, Maasband wordt een eiland. Dus Vissersweert, dat kent je waarschijnlijk wel. Dat is hetzelfde opzet. Oké. Dat ligt aan de andere kant van de... Toch? Ja, een stukje weierop. Een stukje weierop, ja. En het water, dat komt straks achter te lopen. Dus ik ben ook benieuwd wie het in de praktijk allemaal gaat uitpakken. Maar ik denk dat de plek er op zich alleen maar bijzonderder door wordt. Nou, sterker nog, ik wil niet zeggen jaloers, maar ik vind het wel bijzonder dat ze erin geslaagd is om op deze plek een huisje te krijgen. Want ik denk dat heel veel mensen heel graag zo hier willen wonen. Ja, nou, ik denk inderdaad wel geluk gehad. Al wordt dit huisding al best lang te koop. En het wordt ook behoorlijk onderkomen. We zijn rustig aan van alles aan het renoveren. Wordt echt nodig. Het zijn echt noodzakelijke renovaties. En het is klein. Dus het is een huis waar geen gezin in deze tijd geen gezin meer zou kunnen wonen. Al heb ik begrepen uit de documenten uit de Maasband dat hij vroeger een groot gezin heeft gewoond. En het kan zich bijna niet voorstellen. Als ze boven gaan kijken, ik snap niet wie ze hebben gestapeld, zeg maar. Ja, toen slepen ze soms met 3 op één kamer. Ja, het is allemaal klein en gehurig. Dus andere tijden. Hij is ook een eigen plekje voor die schilder. Ja, dat is een van de redenen waarom ik dit huis zo geweldig vond. Want ik heb hier dus een kamer met noorderlicht. En dat vond ik gelijk fantastisch. Want dat heb ik in de loop van de jaren gemerkt, dat dat wel gewoon heel fijn werkt. En waarom vindt ze noorderlicht belangrijk? Ja, het liep wel röntgen. Het is zo anders dan wanneer de zon echt rechtstreeks binnenkomt. Goed, op een gegeven moment komt ze erachter dat dat het beste werkt, indirect licht. Dus Nou ze is ze zelf ook. Immers van veel omzwervingen. Ja. Is dit een plek waar ze die rust misschien wel voor langere tijd kan vinden? Misschien hier, misschien ergens anders. Ik ben 13 keer verhuisd. Hè. Ik bedoel, tuurlijk wil ik een plek om te wortelen. Maar eigenlijk het kopen van dit huis viel samen met de relatie met Herman. Echt, het wordt een mond zat ertussen, zeg maar. En dus wie dat allemaal loopt, verwijten het niet. Nee, misschien in de toekomst kijken. Dat ze niet wie het met de gezondheid zal gaan. Of wat dan ook. Ja, dus ik ben daar eigenlijk heel nuchter in. En
dan kunnen ze vooral in toes maken. Dus, ja. Nou ja, als ze al 13 keer verhuisd is, dan denk ik dat ze dat talent wel heers ontwikkeld inmiddels al. Ja, al moet ik zeggen, het wordt toch steeds moeilijker. Het is, wil ze op een gegeven moment, ik denk iedereen wil dat, een plek om te wortelen en te aarden. En ik merk dat ik er naarmate ik ouder word wel meer behoefte aan heb. Vroeger was het makkelijker, bijeenpakken en gewoon weer weg. Maar nee, nu zal dat niet meer zo makkelijk gewoon. Heb je reacties gekregen van Noet Maasband op het Greun? Ja, zeer wisselend. Maar ik moet zeggen, ook vooral van wandelaars en zo, mensen vinden het allemaal geweldig. Ik heb regelmatig lui wat die echt zo uitgebreid stond te kijken en dat is leuk. En ook als je in de tuin aan het werken bent en zo, het is gewoon ook apart. Dat realiseer ik me graag. En dus ja, ik krijg er zeker wel opmerkingen over, ja. En ook hele positieve, ja. Nou, ik ben ook heel positief, maar dat heb ik volgens mij aan het begin al gezegd. Ja. Het is enorm krachtig ook. Ja. Het is krachtig, het is vrolijk, het is natuurlijk. Ja, dat brengt wel kleur in het dorp ook. Ja, en niet alleen met mijn hoest, heb ik begrepen. Wil je er nog iets over vertellen? Nee, ik hoop dat de rust snel zal wederkeren, zeg maar, in mijn leven, in mijn relatie. Er zijn gewoon veel dingen gebeurd. En het is niet altijd makkelijk, maar ik denk dat heel veel u zich daarin zullen herkennen. Ja. En bij sommige mensen is het gaat turbulenter dan bij anderen. Ja. That's it. That's it. Ja. We hopen met mij dat ze die rust vindt en ook blieft Dankjewel. vinden. En dat ze lekker kan schilderen op deze schitterende plek, want dat is het. Ja. Dat blieft het. Ja. Dus heel veel geluk met Herman ook. Dankjewel.